Oh, ik zou echt een opnamekamer willen met tapijt, zodat mijn controllers niet elke keer kapot vallen. Oh, ik droom echt van een eigen oprijlaan voor mijn leasebak. Oh, ik droom echt van een eigen voetbalveldje in de tuin, zodat ik onbeperkt voetbalvideo's met Essie kan opnemen. Next goal is een villa met een zwembad. Geef me even en geloof me, ik heb dat. Next goal is een villa met een zwembad. Malt, wat doe jij hier? Je slaapt beneden, gast. Godverdomme, 5 wc's in dit huis, man. Maar nog voor we jullie ons nieuwe huis wilden laten zien, kregen we een berichtje van de bezorger die ons een nieuwe tv kwam brengen. De oprijlaan zit echt verscholen, dus kinderen, je kunt hier niet aan de deur komen, want je kunt het dus niet vinden. Maar daardoor kan de postbezorger het ook elke keer niet vinden. En aangezien wij best veel elektronica en andere apparaten bestellen. Ja? Klote! Dat was een nieuwe tv gemist. Toen 2 minuten erin gebeld zijn jullie nu al weg. We hadden een enorme tv besteld, dat was leuk. En een wasmachine, niet heel belangrijk, maar nou die tv was echt leuk. Maar nu zijn ze dus gewoon weggereden zonder het aan ons te geven. Maar moet ik zeggen, hier in Almere Haven is het ook moeilijk te vinden. Jongens, paniek om niks. De bezorger bel een kwartier voor aankomst. We staan hier terwijl Matty de grasmaaier pakt. Kan je alsjeblieft niet tegen mijn auto aanrijden, Matt? Deze heeft mijn fiscalist gefixt van mij gisteren. Ah, nice. Very nice. Moet je naar beneden, man. We willen zien dat ik die bal op de lat schiet vanaf hier. Vanaf hier? Ja. Op die lat. De hoogte was eigenlijk best wel goed. Dit is het zwembad, jongens. Dit is het zwembad. En daar ligt Rob's zwembroek en onderbroek als Soens die hier zitten. Die ligt hier. Het is echt een groot zwembad. Het is de payback, omdat in de vakantievideo die nog niet online is, heeft Rob mijn shirt in het zwembad gegooid. Jij ook trouwens. Incoming! Zal ik hem iets verder nog doen? Dat netje kan hij er gewoon bij. Kut prank. Nou, verder in de tuin hebben we een hok. Kan ik ergens mee van dienst zijn? Ik heb een pilsje. Eentje? Ja. Hij is wel half op. Maar jij, dankjewel. Echt leuk, dit is echt quality content. Dat boeltje, ja. Nou weer, god voor de tyfus, joh. Ik heb net een video gezien waarin jij mijn shirt in het zwembad gooit. Dat was cool! Oké, verlaten het zwembad. De tuin is nu gezien. Tuin is gezien, dit is waar wij die feestjes gaan geven. Je weet het, welcome to my crib. I'm gonna show you around. Voordat een script geschreven met. Film de heaters. Geen idee waarom. De heaters? Ja, dat stond. Kijk, oeh, dit is heet. Net als e-sporting. Ja, ik denk dat hij daarom dat wilde. Nou, deze kringen kosten dus ongeveer 200 euro per maand als je ze 2 keer per week doet. Dus wij, grote spelers, laten ze natuurlijk gewoon. Ah! Oeh, constant aanstaan. Nee, die zijn uit, want ja, kost geld. Ja, daarbij is het nu ook gewoon 30 graden. Ik vind het wel raar dat wij als bankzitters niet eens een bank hebben. Nou, we willen wel een bank, het liefst gesponsord. Want we zijn koude skier. Kijk, we doen het nu hiermee, want dan kiezen we een van de 2 tv's, maar dat willen we dus niet. Dus wij hebben een nieuwe tv besteld, die even groot als Rob. Dit is jouw paradepaardje, Koen, wil je hier niet wat over zeggen? Over? De fruitschaal. Kijk, er wordt veel gehaat van leken fruitschaal, maar het is gewoon echt een prachtige fruitschaal. Nee, gaat hier. Wat ben je aan het doen? Doe even voor de views. Gaat niet meer. Doe even views. Ja, maar dat doe ik altijd, dat kan je zo makkelijk overmaken. Dat doet Rob ook als een aap. Dan gaan we door naar de... Keuken, dat is vooral leuk als Koen en ik dat doen, aangezien wij nog nooit hebben gekookt. De keuken is where the real magic happens. Net zoals alle andere kamers. Ik heb net boodschappen gedaan, we gaan een lekkere zoete... Nee, weer een auto! Wat ik heel tevreden over ben, is dat je dit water is echt super koud. Als je je hand hieronder houdt, dat is lekker verfrissend. Die is gelijk klaar om... Nu heb je hand eronder. 5 euro. Willen jullie een bankzitters koek of? Echt super grappig en volwassen. Dan mix je beslag samen met de flower. En dan ga je daarna zeggen, ja, die van jullie rijst helemaal niet. Nee, maar... Dat is leuk! Ja, nu is het glas kapot. Top, man. Oh, okay. Gast, wat doe je nou? Okay. In ieder geval, wat we hier zien is... WC nummer 1! Eerste badkamer die niemand gebruikt. Die niemand gebruikt, echt zonde. Dus ben jij nou... Ja, maar waarom gebruiken jullie die niet? Ik heb ook boven een badkamer. Ja, dus, ja, dan is het toch niet zonde. Dan kun je toch helemaal niet kiezen. Koen is nu vergast. Dit is helemaal onze opnamekamer. Maar ja, leuk. This is where the weekend league happens. Oh nee, dan zit ik daar in het weekend te werken en dan ga je keihard zitten schreeuwen met je kut FC Glory. Abonneer nu. Op. Bankzitters. Dit is mijn setup. Maar eigenlijk is dit exact de copy-paste setup van hoe het eerst was. Dus juist niet boeiend. Willen jullie even naar Ron Jans kijken? Dit heb je al laten zien. Wil je naar Ron Jans kijken? Maar willen jullie even Hij staat scheef, hè, eigenlijk. Zie je dat? Die koude dikke spin, maar die zit achter dan. Ja, dat kan toch niet doodmaken? Nee, dat kan toch niet? Ga even in het bad zitten. Ja, zit die lekker? Ja, echt lekker. Die zou je toch met... Die zou je toch met...
Let's go upstairs. Het is tijd voor de... Kijk even hoe mooi dat geverfd. Ja, ik vind het echt mooi, jammer dat het boven beschreven is. Nou ja, dit is het. Nou, dit is het dus. Nou, oké. Okay. Wacht even, ik heb ook een inloopkast. Dit is echt het geheime laadje van het huis. Hola chica, quiero follar. Alle hardste s*** die je maar kan krijgen op het wereldwijde web. Ah. Wat heb jij nou weer voor kunst dan? Weer voor je ex zeker? Nee. Badkamer 3. Waarom hebben jullie in godsnaam een eend, maar vooral een roze badje? Ja, dat wilde een rol. De DNP room. Nou, schitterend, geweldig, fantastisch. Mooie opnamekamer, goedkoop bed. De rest. Hey! Mijn matras is 40 euro. Dankjewel, dan kan ik dat weer bij de matras in plakken. Maar poes je je tanden met die vaatdoek, of wat doe je verder? Ja. Doe jij met tandenborstel dan, gek? Ah! Nee, doe het in de telefoon, man. Dit is een slaande prank op Raoul. Dit is wel heel goed. Omdat we nu gaan vieren dat we samen wonen. Maar ik wil echt taart. Maar ik ook een stuk. Hoe heb je dat nou weer gedaan? We zijn hier met de stichting. De stichting Doe een Mens. We gaan vandaag het bankzittersplakkaatje plaatsen. Klaar. Welkom in het hutshuis. We hebben hier een tv van 65 inch en dan moet op dat kastje. Ik moet zeggen, ik was een groot voorstander van het idee om een 65 inch tv te kopen. Jij was oprichter, de enige voorstander. Aangezien ik vind, hoe groter hoe beter in meerdere aspecten. En zo is alles toch nog goed gekomen. Wat ben je? Die fucking blinder. Ik heb geen pet over, maar jij? Maar hij zit er toch niet goed op. Hij zit voor mijn ogen. Ik doe een wens. Stop nu op de hoed van Koen op een huis. Toch kan ik het wel weer hebben. Ik kan het wel hebben. Ja. Maar waar gebruik je die vaseline eigenlijk voor? Ik gebruik dat wel eens omdat mijn aangeschaal is. Komt in de outtakes, die kunnen we aan het einde gebruiken. Oh, jezus! Die vaseline ging. Was al duur, man. Maar het ding is ook, deze is van Roel. Ja. Waarom heb jij vaseline? Ja, oh, je hebt zelf voor vaseline. Voor mijn sliding dingen. Dit geloof ik meteen.